Het prikkelen van de fantasie, dat doen we hier aan tafel. Zo praten we over wonderlijke vogels die het alleen nog bestaan in de hollen van O.C. Hoijmeijer. En de verhalen achter een schilderij. Randolph Algera vertelt ze bij een nieuw initiatief, het Art Diner. Welkom bij Bient. Oorlogswinter, kruistocht in Spijkerbroek. En Mathilda, Samar Traije Bennenboek-klassiekers. En die matten ijs bij alle ben in de boekenkast in. Allereerst, dat vinden de boekhandels in Nederland. En daarom wordt de klassieker Oorlogswinter van Jan Terlouw nou om ben verkocht van maar liefst €1. Ik heb 5 opdrachten gekregen. Dit is de eerste. Waarom wil je eigenlijk koning worden? Dit is ongelooflijk! Het hele zwembad is leeg door Dick Tromp! Kruistocht in Spijkerbroek. Ze hebben een dode soldaat gevonden. En nu zoeken ze de dader. Dat was helemaal mee. Ja, een compilatie van Bennenboeken die het ouderierend verfilmen binnen. Jannie van der Molen, Bennenboekerskrooster. Ja, de cruciale vraag eigenlijk is van, lezen Ben nog wel boeken? Ja, lezen Ben nog boeken. Een heel soort zelfs. Er wordt wel eens zijn, Ben lezen net meer, maar ze lezen oors, denk ik. Als Jos naar de cijfers bijvoorbeeld van het lidmaatschap van de bibliotheek, dan Jos dat er nog ieder jaar meer bij hem komen. Dus er wordt wel degelijk lezen. Dus heb je misschien wat minder. Maar als Jos naar het keergedrag van ouders en Ben in de boekhandel, dan leidt het eigenlijk percentueel, Sjoen. Ja, ik stam er ervan. Leidt het beter en heger dan oren literaire uitjouweren. Dus eigenlijk toch het nog steeds best wel goed is als Bennenboekenskrouwers. Ja, dus onder Ben luidt het sowieso net. Net per se. Nee, toch zo'n jekse kinderen van die Chennai films, dat zou toch eigenlijk volle makkelijker wezen van Ben. Ja, maar lezen had natuurlijk ook een meerwaarde. Hè? Toch te lezen leest een protonije worden. Toch te lezen best even helemaal alleenig met die verhaal. Dus ja, lezen had ik een meerwaarde boven Sjen. En vaak is er niks zo mooi als het origineel. Wat wie dien allereerste boek was toch lezen nest? Mijn allereerste boek, dat weet ik niet. Is dat nog? Nee, dat weet ik niet. Ik weet wel dat ik een boek van Guus Kuijer heel intrigerend vond. Dat hield Een hoofd vol macaroni. En waarom wie het zo intrigerend vanwege de titel? Die titel vanzelf. Ik had lezen op een kop tikken en ik wilde nog eens een keer herlezen. Maar dat vond ik zo intrigerend, Een hoofd vol macaroni. En Guus Kuijer is natuurlijk een geweldige schrouwer. Ja. Weet je het nog? Jouw allereerste Bennenboek wat je kocht, hè? Mijn eerste kinderboek, Ja. dat is in ieder geval deze, de kleine gids, of de gids voor de vogels van Europa. Maar, De Vogelgids. ja, dat was een vogelgids. Maar dat is niet echt een kinderboek. Of wel? Nee, ik heb ook waarschijnlijk wel Ann Pinkeltje en zo ook nog wel gelezen. Maar dit is wat me gewoon echt heel erg bijstaat. Want? Ik was 12 en dat kocht ik van mijn eerste geld van auto's wassen. Voor 12,50 gulden bij Vroom Dreesman in Vlaardingen op het Veerplein. En dat heb ik nog steeds bij me. Dat is dus nu heel erg oud. En dat is de inspiratie eigenlijk voor de dingen die ik nu doe. Ja. Randolph, kan jij nog herinneren je het allereerste boek was de kocht Dat ik ook niet zo heel stoerdere chameleonachtige boeken. En inderdaad, Pinkeltje, dat zijn wel boeken die een beetje mijn jeugd zijn geweest. De Donald Duck trouwens ook, vond ik ook erg interessant. Maar ik kan minder lezen. Ja, waar net. Nee. Maar ik ben ook meer van de 50e eeuw bouwkunst. Dus een beetje droge boeken. Dat ik iets ouder was, ging ik meer dat soort boeken lezen. Echt, ja, ander soort boeken. Ja, nou heeft een persoonlijke top 5. Ja, dat is een mooie stapel. Ik ga samen wat mij nam, want ja, die persoonlijke top 5, de Soe zeker Jan Terlouw ook in Stien houden. Dat is een fantastisch boek natuurlijk. Oorlogswinter, maar dat is eigenlijk de oorleiding. Dat is de oorleiding, fantastisch boek en nog steeds hartstikke actueel om te lezen. Hè? Dus de taal. Nou, ik ga in mijn naam, die is wat recenter, van recente datum. 8e groepers huilen niet, van Jacques Vriends. Nou, dat is echt een boek wat nog steeds ontzettend volle verkeer heeft. Sinds een jaar of 20, denk ik, is het nou. Meer dan 100.000 verkocht. Nou, daar droomt iedereen van. Tonke Dracht, 50 jaar oud en nou pas vertaald in het Engels. Aron hier. Meer dan 1 miljoen verkocht. Nou, dat is een boek over de middeleeuwen, dat droomt helemaal in fort. Het is echt een topboek, is dat? Oh, dat is fantastisch. Cracklin vertaald in het Engels. 20.000 per jaar heb ik uitrekenen. Dat is echt net te leeuwen. Van Scroder is dat een droom. Ja. Nou, neem ik nog even deze, let ik nog even zien. Paul Biegel, onvergetelijk. Ja, Paul Biegel, want ik ken wel dat orenboek, De Kleine Kapitein. Kleine Kapitein. Dat is eigenlijk de meest bekende, toch? Ja, maar Rover Hoepsika is toch echt wel heel bekend, hè? En ja, de Roald Dahl van Nederland, of doe ik hem nou te kwaad? Ik weet het net. Fantastisch. Waardoor stond te kwaad? Paul Biegel of Roald Dahl?
Paul Biegel. Oké. En ik wil hem dit nog even zien letten. Dit is een joerdijstige schroor, Rob Ruggenberg. En ik voorspel een beetje dat dit de klassieker van de toekomst wordt. Want? Nou ja, dat is een fantastisch boek. Hier schroot een proto oer geschiedenis. Dus wie gebeurde dingen. Maar dan heel sappig en interessant. Dit gaat over 1624 en over de walvisvaart. Nou ja, dit is echt een boek, de verdrinkste in. Fantastisch. En wat ben daaruit leren, hè? Want dan kom ik even waarom die orenvraag van die film. De deskundige zeggen dat als het een kwartier leest op een dij, dan leest 1000 woorden in nier. Nou, dat leest net van de film. Dat leest wel uit een boek. Dus woordenschat hartstikke belangrijk. Ja, dus hoe trietig hier, dat wij dan weer aan deze tafel zitten, in het programma Biend. Dus Jannie van der Molen hier gelijk. Ja, Jannie van der Molen hier gelijk bij de IJsbarbaar. En dan leed ik een lijstje zien, en dat is stiekem mijn nummer 6. Zo afgestiend al, oftewel Martens... hoe heet ik wel? Martens Afke. Ja. Dat is natuurlijk nog steeds een heel belangrijk boek, hè, voor Ben om te weten hoe Friesland de bierlijst van 100 jaar lang. Wordt het dan een soort lezen, toch Ben? Nou, ik smiet het zo nou en dan in de klas, smiet ik het bij Ben op het bureau, dus beziek je het eens. Maar dan worden ze soms wat, vinden ze toch wat dreig. En dan kom ik hier mee en dan worden ze alweer wat enthousiaster. En dan hoop ik maar dat ze het stripboek uithalen, dat ze toch echt nog eens The Original erbij pakken. Ja, maar dat is de schroef zelf ook Benneboeken. Ja. Maar dat is echt een soort van ambassadrice eigenlijk van het Benneboek. Ik ben squalschrouwer en dat betekent dat ik op squal vertel over boeken in de hoop Ben enthousiast te krijgen van boeken. Dus dan vertel ik enthousiaste verhalen en dan lees ik dingen voor en dan hoop ik dat ze weer eens een boeken bijpakken. Ja. Niks is zo mooi als lezen, jongens. Niks is zo mooi als lezen. Ja. Dat ben je toch al gedaan? Ja, dat vind ik. Wat vind je nou eigenlijk van de €1-actie, het boek van Jan Terlouw, Oorlogswinter, Ja, voor vind ik slechts een heel mooi €1? idee, ja, natuurlijk. Maar ik heb geen idee hoe het werkt en of het werkt of zo. Ik vind €1 natuurlijk, dat is niet veel geld. En dan kun je zo'n boek voor aanschaffen, dat lijkt me prachtig. Maar ja, ik heb niet echt een idee erbij of het ook zal helpen in de meerwaarde van meer gaan lezen of zo. Dat kan ik niet zo goed inschatten. Wat is dat? Nou, ik verwacht je het wel. Het is laagdrempelig. Meestal komen in die boekhandel in, keer je dat voor €1 en neem ik nog een oortitel mee. Want die boekwinkel, dat is één grote bonbondoze. En dat zit er zo heerlijk bij alle jaren. Dus ik verwacht je dat het echt wel goede dingen doet. Dank voor die verhaal. En heel veel succes met het Benneboek. Dank u wel. We zullen het daar over de Duitse reiger of het goudpukkeltje. En de puntklover, deze vogels, die zijn zo zeldzaam dat ze net bestaan. Kunstenaar O.C. Hoijmeijer is de betinker en in kwatten binnen de vogels in het Natuurmuseum te bewonderen. Nou ja, de prangende vraag eigenlijk, gelijk maar, de Duitse reiger. Wat is dat voor vogel? Nou, dat is een met messcherpe uitgevoerde vogel die langs de sloten marcheert en stampend met zijn poten zijn prooien verjaagt uit hun schuilplaatsen. En daarbij een zeer onheilspellend, krassend raus, raus. Dat is het geluid wat hij maakt? Voortbrengend, ja. Raus. Raus, raus. Oké. En wat is de Latijnse benaming? Oh, dit is hem trouwens, hè? De Arius Stannus gigantus. Arius Stannus gigantus. Ja, het is een hele nare vogel eigenlijk. Het is een nare vogel. Ja, hij heeft in de vorige eeuw, in het midden van de vorige eeuw, een ware invasie gekend vanuit zijn eigen habitat. Hij is uitgewaaid van Noord-Rusland tot in Afrika aan toe. Daarbij andere reigersoorten verjagend, hè? Ah, dus het is geen aangename vogel. Het is geen fijne vogel, nee. Waarom doet u dit eigenlijk? In hemelsnaam, waarom bedenkt u vogels? Ik weet het eigenlijk ook, die kan ik niet laten. Nee? Nee, ik ben daar oktober 2012 plotseling mee begonnen. Ik schilder al 35 jaar, dus, of ik maak al 35 jaar dingen, laat ik het zo zeggen. En hele nare dingen ook, kindermisbruik, misbruik van jonge moslimmeisjes. Hele nare dingen, ja, dus eigenlijk de hele andere kant. Ja. Dus dat, en daar was je op een gegeven moment klaar mee? Ja, op een gegeven moment had ik alle boeken gelezen over de ervaringen van jongetjes en meisjes met onze kerkelijke vaders. En op een gegeven moment was ik er echt genoeg mee. En toen dacht ik, nou ja, of ik weet mijn god niet meer hoe het gegaan is, maar toen ben ik vogels gaan doen. Ik heb er eentje eerst gemaakt voor mijn vrouw. En daar staat achter op de eerste, voor mijn lieve vrouw, de eerste van de Great Exotic Bird Show. Ja, wel een vogel in een kooitje. Een vogel in een kooitje? Ja, dus ik had er al gaas voor. Dus het was ook... ja. Maar het is het ook een stukje verwerking misschien? Omdat hij eerst een beetje hele trieste dingen heeft geschilderd? En daar was u klaar mee? Ja, nou ja, ons dochtertje was overleden. En dan doe je eerst een tijdje niks. Want dan is kunst helemaal niet zo belangrijk meer. En
Dus toen ben ik, dan maak je nog een kwaad over wat andere mensen kinderen aandoen. Weet je wel, Bibi die kon daar niks aan doen dat ze doodging. Maar wat, dus, nou ja. Dat was een hele zwarte periode. Ja, dat was nogal een donkere periode. Ja, en op een gegeven moment dacht hij van, nu wil ik gewoon weer wat vrolijks gaan doen. Ja, ja. Dus, en dat loopt nu vreselijk uit de hand. Ja, want een van de dingen die u heeft bedacht, dat zijn de wedstrijdvogels. Ja. De zogenaamde monken. Ja, de zwartsnavel van monken. Even het geluid van de monk. Nou, die hebben een prachtig mooi melodietje. Ik ben razend nieuwsgierig. We hebben een filmpje. Kijk. Dit zijn dan 32 kootjes en dit zijn de monken. De zwartsnavelmonken. En er zit ook, natuurlijk zoals bij elke show, zit er een juryrapport bij. De enige echte juryvoorzitter is natuurlijk O.C. Hoijmaier. En de monk is dus de Nibus Normus Opus. Hij komt uit Noord-Amerika tot Midden-Mexico, is de herkomst. Klasse A en B, serie 7. Nou, ze zijn niet verdekt en wel gepend, maar dat is natuurlijk duidelijk ook. Ik vond dat dan leuk en nou ja, zo is dat ontstaan. En dan bedenk ik de titel, dan wordt het de Great Exotic Bird Show. En dan zag ik dat al voor me. En dan met honderden kooitjes. Want dan heb ik ook weer dat manisch, weet je wel. Dan denk ik niet van... Iemand anders zou misschien dan zeggen, nou, ik begin eens met 4 kooitjes en 4 vogeltjes erin. Maar ik dacht, nee, want ik wil eigenlijk een wand van 100 meter, helemaal vol met kooitjes. En er zijn er 3 gedisqualificeerd, de 19, de 23 en de 25. De 19, die en de 23, volgens mij die. Nee, die. Ja, nou waarschijnlijk omdat ze een rood dingetje hebben. Ik weet ook niet precies. Nou, en dan de geluidsfrequenties in PF en RF natuurlijk, dat is altijd logisch. De kampioenen, die zitten achter die doekjes. Want als de jury straks nog een keer langskomt, dan haalt de eigenaar die haalt die doekjes weg. En dan beginnen ze nog een keer echt, dan doen ze hun best hoor, dan beginnen ze te fluiten. Het is natuurlijk een oneindig bron van inspiratie. Waar ze nestelen, hoe ze eruit zien. Thelonious Monk is natuurlijk jazzpianist en die heeft een melodietje geschreven. Da-ba-da-da, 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 Epistrophe. En dat zingen die vogels. Maar nou ben ik er nog niet achter of die vogels dat zijn gaan zingen naar aanleiding van Thelonious Monk, of dat Monk het is gaan spelen naar aanleiding van de vogels. Dus dat moet ik nog eigenlijk uitzoeken. Ja, ik wil natuurlijk wel, maar ja, wat hier, het is natuurlijk een lichte vorm van gekte. Maar dat heb je, volgens mij komt het bij veel kunstenaars is dat hoor. Ik vind kunstenaar ook niet zo'n fijn woord, ik heb dan liever verzinner of zo. Dus daarom ben ik ook met geluiden doe ik erin, en met geur en met licht en met muziek en... Dus dat vind ik dan dat jij ergens... En dan heb ik denk ik wel niet eens zozeer aan de verkoop van die werken. Maar gewoon, ik wil dat je iets beleeft. Hier. Ja hoor. Ja. Ja, dat zijn de prijsvogels. Da-pa-ta-ta, da-pa-ta-ta, da-pa-ta-ta. Ja, nou ja, voor de mensen die kijken inskekelen binnen. Deze vogeltjes binnen dus net echt, hè? Maar het prikkelt wel echt de fantasie. Want Joop en ik, kunstenaar, schilder. Ja. Wat vinden jullie hiervan? Ja, ik vind het prachtig. Ja, ik snap ook heel goed wat hij doet eigenlijk, waar hij mee bezig is. Wel leuk om te horen. Want ik zeg, ja, de verkoop kan mij niks meer schelen. Maar het gaat om de belevingswereld. Dat is precies zoals ik het zelf ook een beetje voel. Dus in onze kunst, daar zal ik straks iets over vertellen. Maar er zitten er zeker raakvlakken. Ik vind een mooie fantasie... met een mooie wereld eromheen. Ja, want er kwam van de media een collega naar mij en die zei van ja, kunst, alles is kunst als je er maar een mooi verhaal omheen te vertellen kunnen. Nou ja, dat is natuurlijk heel vaak, tuurlijk. Ja. Andy Warhol, ja, verzin het maar. Ja. Jeff Koons ook. Verzin het maar, maak het verhaal maar. Wat is nou uw boodschap? Want dit komt straks ook in het Natuurmuseum.
Fries Natuurmuseum. En dan kijken er ook kinderen naar, met name kinderen. Ja, met name kinderen natuurlijk. Nou, ik vind het heel erg leuk. Dat, weet je wel, het is natuurlijk een hele rare fantasie die ik heb. Of nou zo raar is dat niet, maar... Er zijn mensen met een andere fantasie. Ja, precies. Ja. Wat ik leuk vind, ik hoop dat ik die kinderen kan aansteken om zelf ook een vogel te verzinnen. Weet je wel, want er komen natuurlijk straks in het museum niet alleen de kooitjes, maar er komt ook de Surinaamse zangvogelvereniging Ontspanning na Inspanning. Heeft ook een prachtige opstelling. En het kamertje van Albert-Jan Visser is er. Maar dus ook de nesten van heel veel vogels. Dus ik hoop dat die kinderen dan denken van, wat een mooie vogel. En laat ze maar verzinnen waar die vandaan komt. Of die een grote snavel heeft, of die klein, of de gemene rotvogel is. Want er zijn natuurlijk van die pestvogels bij ook. Die Duitse reiger. Ja, die Duitse reiger bijvoorbeeld. Ja. Nee. Wat is dat, Jannie? Ja, dat is raus, hè? Ja, dan krijg je raus. Dan krijg je, als we het nou over oorlogswinter hebben, dan denk ik wel raus. Het heeft eigenlijk... Ja, krijg je een onheimisch gevoel. Maar dat is nou eenmaal sommige vogels. Ja. Je wil ook niet weten hoe een kraai tekeer gaat als die weer een nestje plundert. Nee. Dus de werkelijkheid is ook vaak naar, hoor. Ja. Want hoeveel vogels heeft u nu bedacht in totaal ongeveer? Dat is ontelbaar. 100? Nee, veel meer. Veel meer. 1000? Ja, ik heb ze eigenlijk nog nooit geteld. Maar aan kooitjes zijn het er al zo ontzettend veel. Dus ik ben er hartstikke lang mee bezig straks om die allemaal op te hangen. En de laatste, weet je dat nog wel? De laatste vogel? Nou, dat zijn de nesten vooral, die ik nu aan het maken ben. Nu vooral nesten? Ja, de nesten. Maar lijken nesten niet allemaal een beetje op elkaar? Nee. Allemaal verschillend. Dat is een hele domme vraag. En dat is ook weer een heel... Nou, dat is logisch van iemand die er geen verstand van heeft. Dat is wel heel logisch. Maar het is... Weet je, nou, ik zal iets sneller doen. De zeegeer maakt een toren van wel 3 tot 5 meter hoog. En van oesterschelpen, die plakt hij aan elkaar met zijn eigen kalkrijke uitwerpselen. En die toren die stort die vol met lijken van robben, vogels, vissen. En dat wordt één rottende massa. En midden in die rottende massa legt hij zijn eieren. En door dat rottingsproces komen die eieren uit. En dan kruipen die jonkies, dat duurt ongeveer nog eens een keer 60 dagen, naar boven door die krioelende madenmassa en dat rottende vlees. Daar vreten ze en dan groeien ze goed op en dan kruipen ze naar boven. En dan zijn ze boven. En dan pikken ze dat nest open. En dan gaan ze op het randje zitten en dan zitten ze een uur, zo als een aalscholver, zeg maar zo. En dan vliegen ze weg. En dan kiezen ze het luchtruim. Het is een fantastisch verhaal. De tentoonstelling De Wondere Vogelwereld van O.C. Hoijmaier is van een jochetje Maartensen in het Natuurmuseum. En in Biens Moon deel 2 van deze riege over deze bijzondere vogels. Het wordt onderverjeren. En het is een drege merk. Nee, het gaat net goed, maar de klassieke schilderkunst. Want, wat is er onderhoorn bij de schilderkunst? Ja, maar de schilderkunst in het algemeen zou ik willen zeggen. Het is inderdaad, de klassieke schilderkunst wordt best wel iets gewaardeerd. Maar de schilderkunst in het algemeen heeft toch wel een beetje onderwaardering op dit moment. Hè. De schilderijen. Hoe kan dat? Nou, ik denk dat de reden, ik vraag dat aan heel veel galerieën die zeggen, ja, het is gewoon moeilijk verkoopbaar, beelden gaan makkelijker. Hè. Misschien hangen de wanden vol, misschien is het gewoon niet interessant meer om naar te kijken of beleven de mensen er te weinig bij. Dat is heel verschillend. Hè. Er zijn natuurlijk ook nog steeds galeries die het goed doen en die wel een goed publiek hebben, maar in de hele breedte zie je toch wel dat het wat moeilijker is voor mensen om de schilderskunst te waarderen. Zeg maar. Ja, want Jannie, ik vreeg het gewoon aan jou. Heeft u een schilderij thuis om de morgen te hingen? Ja, want familie van mijn man, daar zit een keuskelder in. Dus ja, inderdaad, keus onder morgen. Toch wel? Ja. Nou, dat maakt je ook goed van. Ja, toch? Maar je zegt dus echt van, mensen weten vaak net het verhaal achter het schilderij. Nee, we proberen, nou waarvoor ik hier eigenlijk zit, is eigenlijk, dat is heel grappig, een beetje inherent het zijn verhaal, de belevingswereld achter een schilderij. En dat is in de klassieke kunst niet zo heel erg veel gedaan. Ja, een klassiek schilderij wordt meestal gewoon neergehangen. En dat moet zijn werk zelf doen, wat ook prima is. Maar wij willen er graag een wereld achter opbouwen. Dus laten zien hoe je komt tot dat schilderij, hè? Hoe die schilderijen ontstaan. Ja. En daarvoor heb je hem nou iets bedacht? Daarvoor hebben we nou het Art Dinner bedacht. Het Art Dinner, Art Diner? Ja. Wat is dat? Nou, dat is een diner wat eigenlijk in Elivé, Michelin-sterren tent gehouden wordt in Leeuwarden. Daar zitten we op de 11e verdieping, kijk je uit over de stad, een heel mooi gebied. Daar hebben we met muzikanten, werken we samen, met DJ, VJ, met een klassieke pianist, met een lichtshow, met filmmakers. En zo bouwen we eigenlijk een hele wereld om ons schilderij heen. Dus dat wordt die avond gepresenteerd. Je ziet een film, je hoort de muziek, je merkt de smaak, al je smaakpupillen worden natuurlijk aangetast aangeraakt door het eten. Ondertussen zit je in een soort licht, wat ook weer hetzelfde licht is als het schilderij ziet.
en je kijkt naar films. Ja, het gaat dus echt om het verhaal achter het schilderij. En we kunnen even de proef op de som nemen. Ja, dus je hebt een schilderij mooi naam, Ja, pak hem er even bij. mee. En dan on u is de taak eigenlijk, nou komt het erop om. Want Even geen volgers. even het kunstoog. Nou, we zoeken dit schilderij. Wat is nou het verhaal van dit schilderij? Enig idee, Onno? Nou, je overvalt me natuurlijk wel, maar ja, ik denk dat het iets met eenzaamheid te maken heeft. Die vrouw die is verlaten. Eenzaamheid en... Ja, weet ik, het is een nare gedoe volgens mij, want de boel brandt. Ja, daarachter, Ja, ik zag vlammen. En er staat een mannelijk geslacht in glas op de tafel. Dat ook nog richting de vrouw spuit. Ietsje naar die taaloeken. Dus, en daar staat er nog een. Naar jou toe. Zie je het? Ja. Daar aan die andere... En Jannie, wat Josto? Nou, ik zie het wel een beetje in dezelfde hoek, maar meer verwachting. Deze vrouw verwacht het nog wel wat. Ze had zich mooi omkleid. Ja. Dus er spreekt ook wel hoop uit. Van de wereld is er wat in, maar deze vrouw wil nog wat. En tien beter weten in misschien zit ze er toch maar een glasje in. In de hoop dat het glas daarvoor, dat vind ik heel intrigerend, dat glas voor het doek, zeg maar zeggen, of voor het raam, dat echt nog gevuld wordt. Dat er in komt naar haar taak. Ja, ze hadden elke niet dus zijn eigen beleving. We kunnen hem even een hint, Jan. Laat maar zien, jongens. Ja, dit is het filmpje wat er dan bij je nou, zeg het maar. Ja, grappig. Het is warm. Nou, ik denk dat jij iets warmer bent dan hij, maar het kan alle twee natuurlijk. Maar het is wel grappig. Wat je ziet is inderdaad het uitzicht van Leeuwarden. Je kijkt dus tegen de stad aan met zijn verlichting. Dat brandt een beetje, dat licht natuurlijk. Maar je ziet tegelijkertijd de reflectie achter je. Dat zijn de lichten van het restaurant zelf. Die vrouw is eigenlijk niet degene die zit te wachten. Het is de man die zit te wachten met zo'n lege glas op die vrouw. Dus het is eigenlijk het beeld... Het glas wie van de man die echt zit te wachten. Precies, ja, en het is eigenlijk zijn droombeeld. Dus hij wacht, je wacht gewoon, je zit in een hele drukke stad. Hè. Je ziet het geluid, appt dat weg. Je komt tot rust, je zit er te eten. Je wacht met je glaasje. En dan komt dan die mooie vrouw, die wandelt daarheen en die gaat daar zitten. Maar eigenlijk is het allemaal reflectie. Het is niet echt, het is allemaal niet een echt beeld. Het is allemaal een gereflecteerd beeld. Ja, en dit wist hij natuurlijk, want hij heeft het schilderij zelf maken. Ja, klopt, precies. Ja. Maar van, het mooie van kunst is toch eigenlijk echt, het prikkelt de fantasie. Het is je eigen interpretatie. Ja. En je kan je eigen fantasie er volstaan op loslitten. Ja. Wat Jim doggen, verklap je hem eigenlijk net te volle dan? Nee. Het is mijn fantasie. Maar je hoort ook hoe de fantasie van twee andere mensen zijn die toch wel in die richting zitten. Hè. Maar we vertellen juist een beetje de inspiratie achter de schilderij. Maar niet zozeer het hele verhaal dichtgespijkerd. Wat ik nu vertel ik nou niet. Het zijn beelden zoals je ziet zonder geluid. Dus je blijft nog steeds, je ziet alleen maar beelden. En je ziet hoe die beelden samenvallen tot een schilderij. Maar dan blijft er nog steeds een eigen fantasie over. Het is niet zo dat we de hele fantasie invullen. Maar dat zou ook wel jammer zijn. Ja. Onno, heeft u zoiets van, ik wil eigenlijk altijd wel het verhaal weten achter de kunst? Nee, dat hoeft niet altijd. Als je maar geprikkeld wordt, weet je wel. Je kan ook zeggen, wat een lelijk ding, weet je wel. Dan heb je toch ook een ervaring. Maar je kan ook veel zeggen, ik snap er niks van, maar het intrigeert wel. En dat is, weet je, je hebt ook vaak dat mensen ergens aan moeten wennen. Weet je wel. Zet maar een kabouter met een buttplug in Rotterdam en ze zeggen, rot op met dat ding. En als ze hem dan weghalen, nou, dan heb je de Rotterdammers. Dat mag niet weg. Dus je moet er ook aan wennen, vaak. Ja, dat verneem je, denk ik, je merkt bij dat art diner. Ja. Van meesten weten het soms net, wat ze eigenlijk verwacht je mooie. Nee. En weet ik het misschien weten ze nog steeds dat ze straks klaar zijn, maar dan hebben ze wel een goede beleving. En dan hebben ze wel een beleving achter een schilderij. En dan gaat de schilderij wel iets meer doen dan alleen maar het plaatje. En het is ook gewoon even de prikkel geven aan dat er veel meer mogelijk is met zo'n schilderij. Dat je veel meer een beeld krijgt. Dus als je zo'n schilderij in de muur hangt, dat je misschien een hele goede herinnering hebt. Als het een goed diner was. Ja. Dus dat is ook het is in Elevé en dat is net het eerste de beste restaurant van zelfs in Ljouwert. Een prachtige beleving, nevens mij, van alle kanten. Ja. En nou is het zo dat we twee kaartjes voor jou maaien. Ja. Maar dan hebben we wel even een quizvraag hebben we daar aan Tajekke. Ja, toch? Je kan je net samen vergeten. Nee, we willen wel graag mensen die een beetje van kunst houden. Hè? Want anders krijg je het publiek wat alleen maar lekker eten wel. Ja? Nou, dit is dus een schilderij van iemand. Ja?
Het is een heel bekende schilder, een Friese schilder. En hij komt ook nog uit Dronrijp, althans daar is hij geboren. Ja. Dus het moet voor de meeste mensen die iets met kunst te maken hebben wel duidelijk zijn wie dit geschilderd heeft. Oké, dus als jou thuis weet waar dit schilderij makken het, en dit is een Fries, mail dan naar bient@omroepfriesland.nl. Wist je dat, Jannie? Maar even mij eraan. Dat moest mij wel. Ik denk dat ik het wel... Maar ik zie is niks No, vanzelf, niks, hè? nee, niks zeggen. Gewoon mailen, bient@omroepfriesland.nl. Ja, wist. U weet het ook, toch? Ik denk niet dat het Jopie Huisman is, maar dat is en Jan Mankes is het ook niet. Nee. Dus het is daar als ik teken, die binnen Die zijn er niet. Het is Tiegetank, zoals ik zei, voor je komst hier en je verhalen naar de studio. Ons 4 maanden, dan ben we er vanzelfs weer. Voor nou nog een hele gezellige jongen. Dag. Hallo? Ze is de linkerhoorn of wie het nou de rechter? Nou, in elk geval zit ze in het campagneteam van Hillary Clinton. En morgen zit ze in Bient. Correct waarom uit Amerika. Bianca Pander. Morgen even zien.